Op de Luikse Markt werd afgelopen zondag voor het eerst een plaatjesmarkt georganiseerd. Gepassioneerde Pokémon-verzamelaars vanuit het hele land kwamen naar Wansum. Dus we hebben hier zeg maar, kaarten vanaf 1995 liggen, of 1998 als ik het zo goed zeg. Maar in ieder geval dus oude Pokémon kaarten en hier kan je een beetje de waarde zien. Zeg maar. Die gaan van €300 en hoger en lager natuurlijk. En hier kan je zien dat het 102 staat daar, dus dat is de eerste Pokémon set, de base set noemen ze dat. Die heeft 102 kaarten in de set. En dan zie je inderdaad hoe zeldzamer ze zijn, hoe unieker ze zijn, ja, hoe duurder het is. En ook dan de staat nog. Natuurlijk na 30 jaar, als ze er zo goed uitzien, dan gaat de waarde omhoog. Dit zijn allemaal jouw Pokémon kaarten. Die verkoop jij vandaag? Vandaag verkoop ik ze eigenlijk heel de week door. Het is mijn werk. Ik werkte hiervoor in de zorg. En op een gegeven moment merkte ik dat ik daar een beetje uitgroeide. En dit vond ik steeds leuker worden. En het leverde ook genoeg op waardoor ik mijn fulltime job ervan kon maken. Deze verkoop ik door de week via de webshop. En in het weekend op beurzen in Nederland, België, Duitsland. Waar het georganiseerd wordt, daar ben ik ook. Hoe ben je er dan zo bij gekomen bij die Pokémon kaarten? Ja, het is toch een beetje nostalgie. Vroeger op het schoolplein spelen met de kaarten. En dat is echt een leuk gevoel als je daaraan denkt. En toen dacht ik van, weet je wel, ik wil ze weer gaan sparen. En ik kocht een partij op Marktplaats en ik bewaarde er een paar. En de kaarten die ik niet wilde hebben, die verkocht ik weer door. En toen denk ik, ik heb die kaarten die ik nu in mijn verzameling heb, eigenlijk gewoon gratis gekregen. En want de kaarten die ik doorverkocht heb, daar heb ik eigenlijk net zoveel voor gekregen als waarvoor ik heel die collectie betaald heb. Dus zo is dat balletje gaan rollen toen. Ik probeer een marge van 20% aan te houden. Dus stel ik koop een kaart in voor €8, even makkelijk te zeggen, die probeer ik dan te verkopen voor €10. Dan denk je €2 winst is niet veel, maar als je dat dan heel vaak op een dag doet, dan draai je wel een goede dag.